Hey, het is ik! Dus in de vorige video heb ik jullie verteld dat ik meer tijd ging hebben voor video's. En vandaag is dat dus, wou ik dat dus bewijzen. Dus heb ik op mijn story gezet, wat willen jullie nog een keer? En eindelijk kreeg ik maar 2 of 3 dingen toegestuurd. Niet 3 mensen of zo. Iedereen stuurde eigenlijk allemaal hetzelfde. Een groot deel stuurde zuster Bo. Again. En een groot deel stuurde Q&A. En dus heb ik jullie laten kiezen Q&A of zuster Bo. En vandaag is dat dus Q&A geworden. Dus heb ik jullie ook direct gevraagd voor jullie vragen door te sturen. Nu momenteel krijg ik nog altijd heel veel vragen binnen. Maar dus ja, ik kan helaas niet blijven wachten. Ik heb honger. Dus ik zeg, ik ga dan nog vlug opeten. Of course, ja. Ik heb honger. Ik zeg, ja, ik ga het nog opnemen voordat ik film. Dus voordat ik eet... Ik ga superveel editwerk hebben als ik me heel blijf verspreken. Maar oké. Ja, ik ga gewoon die vraag beantwoorden dan. Zo zit de Q&A dus in elkaar, obviously. Hoe lang ben jij en Dingske al te horen? Dingske ken ik jammer genoeg niet. Zijn naam is Pieter. Pieter en ik zijn al een jaar en een half. Of ietske minder of ietske langer. Ongeveer een jaar en een half samen. Voor de mensen die nu shook zijn. Ik zet daar niet heel veel van op internet. Ik heb dat bij mijn vorige relaties wel gedaan. En ja, ik weet niet, ik zeg niet dat het daardoor is. Maar het is veel beter dat je het niet doet. Nu doe ik het gewoon veel minder. En we zijn veel gelukkiger. Ik bedoel, als je gewoon gelukkig bent met elkaar, moet je dat niet delen. Bon, maar ik ga daar niet te lang over praten. Ik heb daar trouwens een video over gemaakt. Staat in de beschrijving over relatie geheim houden. Waarom dat ik het doe, wat dan de voordelen zijn. Blablabla. Heel interessante video. Ik ga door naar de volgende vraag. Zou je ooit in een unicorn pyjama naar de McDo gaan? Naar de Mac gaan? Oeh, je zei het bijna nice. Dankjewel. Ik zou zelfs gaan werken in een unicorn pyjama. Ik bedoel, kledij is kledij. We moeten geen fuck geven om wat dat mensen dragen. Als ik zeg dat ik bijvoorbeeld als eekhoorn wil gaan werken, dan doe ik dat gewoon. Oké, ik hoop gewoon dat mijn baas niet kijkt. Ik zou het niet doen. In het geval dat hij kijkt. Bon, nee. Naar de McDonald's wel. Als dat je vraag is, naar de McDonald's wel. Ja. Hoe lang ben je? Ik heb al een keer gekeken tussen de vragen. Die vraag zit hier heel veel tussen, dus ik ga het jullie gewoon zeggen. Ik heb het al onder foto's gezet nogthans. Lezen jullie mijn captions niet? Ik zit er wel altijd over na te denken. Ik zie dat bijna veel tijd in. En er leest dat niet. Nee, ik ben 1,64 meter. This is the real me. Wat vind je een topnummer? Ik ben iemand dat meer naar zo muziek van vroeger gaat luisteren. Van de jaren 90. Ik bedoel, nieuwe liedjes ga ik zo graag horen voor 1 week of 2 weken. En dan ga ik dat beu zijn, want ik kan dat gewoon 80 keer op een dag luisteren. Het is mijn eigen fout. Maar er is maar één iets dat ik 100 keer op een dag kan luisteren. En die beu kan worden. En dat is Westlife. Ik bedoel, Westlife is gewoon het beste dat er is. Daar kun je gewoon altijd naar luisteren. Ik luister al sinds dat ik kind ben. En ik luister dat nu nog altijd. Ik kan letterlijk elk woord van buiten. En ik ga nooit een liedje van Westlife in mijn shuffle-lijst overslaan. Nooit. Voor de mensen die trouwens echt benieuwd zijn naar welke muziek dat ik luister. Ik heb Spotify. Ik heb daar afspeellijsten. Die staan openbaar. Dus je moet dat maar gewoon bekijken. En ja, je mag mij gerust volgen of zo. Dat maakt mij niet uit. Zo kun je een beetje zien naar wat ik luister. Hoe heb je Pieter leren kennen? En wie heeft de eerste stap gezet? Oh, dat is een leuk verhaal. Ik kende Pieter niet. Ik kende wel een andere dude. We volgden elkaar zo op Instagram. En die had zo een kledinglijn-achtig iets. Ja, nee, een soort van kledinglijn. Toen deed ik nog vaak modellenwerk. Dus hadden we erover gesproken. Eindelijk tot de conclusie gekomen dat ik model ging staan voor hun. Dat was allemaal via die andere dude geregeld. En had gevraagd, kun je de vrijdag? En ik moest toen normaal de vrijdag altijd werken. Dus ik kon niet. Maar natuurlijk, waar ik toen werkte, kon je altijd voor verrassing komen te staan. Dus zei mijn werk ineens de vrijdag van, ja kijk Bo, het is te rustig, we mogen naar huis gaan. Dus ik heb direct gestuurd van, hey yo, kan dat nog? En dat is dan nog doorgegaan uiteindelijk. Dus dan ben ik naar hen gegaan. En Pieter is eigenlijk de andere persoon waarmee dat ze dat samen doen. Ze doen dat dus met 2, ondertussen doen ze het al met 4. Pieter is normaal niet echt aanwezig op de fotoshoots, maar hij had blijkbaar een keer op mijn Instagram gekeken en het viel blijkbaar in de smaak. Dus dacht hij, ik ga toch een keer een uurtje school skippen voor te gaan kijken. En dus is Pieter ook langsgekomen. En toen zijn we gewoon nadien allemaal naar de Kwik geweest. En voordat ik het wist, ja, Pieter zat daar ook bij. En die is dan gewoon random weggegaan met zijn fiets zonder iets te zeggen. En ik zei dan tegen die andere gast van, waar is die Pieter naartoe? Ik had er nog even wel tegen spreken. Zo, ah ja, maar bij hem, je kunt al wel verwachten dat hij zomaar random weggaat. Dus die avond nog ging ik naar huis. En aan het station kwam ik Pieter daar toevallig tegen. Dus heb ik toen tegen hem nog gepraat. Ik zei van, allee, zo jammer dat je weg was. En we hebben dan even gepraat. En dan, ja, dacht je wel van, oké, vanavond stuurt hij mij sowieso op Instagram. En dat is gebeurd. En dan hebben wij gewoon letterlijk een paar dagen later afgesproken. En ja, moet er geen tekeningsjes bij maken. Nee, nu zijn we een jaar en een half samen.
Komen er nu minder kijkers naar je werk omdat je zo ver weg werkt? Ja, omdat eigenlijk als je kijkt op Instagram, je kunt zo zien bij je statistieken van waar dan je meeste volgers zijn. Van mij is echt letterlijk het grootste deel, de grootste balk, Kortrijk. Daaronder Antwerpen, wat dat niet snap, ben fucking West-Vlaams. Daaronder Gent en dan Kuurne, Harelbeke. Dus ja, dat is allemaal Kortrijk en omstreek. Dus ik weet echt wel, ik ben er echt wel van bewust. De grootste deel van mijn volgers en mijn kijkers zijn van Kortrijk en omstreken. Ja, maar voor op uw vraag te antwoorden, natuurlijk wel. Want dat is niet alleen daardoor. Ik heb ook gemerkt, het waren zo meestal 13-jarige mensen en zo. Terwijl nu, als ik zelfs ook bij die Instagram statistieken kijk, is dat ineens zo gemiddelde leeftijd. Like in de 20 of zo. Tussen de 20 en de 24. Dus ik vind dat niet erg of zo. Iedereen is welkom natuurlijk. Maar dat is begrijpbaar dan de jongere mensen liever een keer langskomen dan de mensen zo meer van mijn leeftijd. Die gaan eerder als ze mij gewoon toevallig zien iets zeggen. Maar die gaan niet expres komen. Maar ik vind dat super lief van jullie. En mensen, ook als je van Gent, Limburg of whatever, je mocht zeker langskomen. Dat is geen enkel probleem. Voor mij moet je niks meebrengen. Ik weet dat jullie altijd iets aan van ik wil langskomen, ik wil een cadeautje brengen. Die cadeautjes zijn super lief, maar jullie mogen echt gewoon zonder cadeautje komen. Dat is echt niet nodig. Ik bedoel, jullie glimlach is het mooiste cadeautje voor mij. Gewoon jullie een keer horen, jullie in het echt zien is voor mij veel beter dan een halve panos. Vind je het jammer dat je niet meer in Kortrijk werkt? Scherm van Action. €2,79. Dat is gevallen, dat is niet kapot. Action. Ik hou van u en uw moeder. Echt waar. Nee, want ik ben daar weggegaan met een reden. En echt waar, sinds dat ik daar weg ben, ben ik gewoon nog meer blij. Ik zeg, het heeft niks te maken met mijn vorige werk, maar gewoon Kortrijk. En ik mis Kortrijk echt niet. Ik ben nu in de tussentijd nog maar 2 keer terug geweest. En echt gewoon als toerist. Gewoon gaan, eten, koffie drinken, shoppen, eten en koffie drinken. En naar het katcafé gaan. Dat is veel leuker dan er echt elke dag naartoe te moeten voor te gaan werken. Dus nee, ik vind het echt niet jammer. Kijk, ik kan jullie wel zeggen, mijn glas is wel een beetje gebroken. Zo hier gewoon aan de bovenkant. Maar niet mijn iPhone glas, maar gewoon mijn Action glas. Maar like, hey, ja, nu kun je het zien. Oké, maar dat is wel echt een goede bescherming. Bon, maar ja, kijk, als jullie dus een goed glaasje zoeken voor op een gsm in Action, is het maar €2,80. Dit is niet gesponsord. Ik gun jullie gewoon recht van het hart. En het zijn goede glaasjes ook. En Mohammed kan er heel goed op leggen. Stel dat je geen vriend had, met wie zou je dan een keer op date gaan? Like van heel de wereld. Het is een beetje moeilijk voor mij voor op te antwoorden, want ik weet dat Pieter naar mijn video kijkt. Met Anne-Marie. En het zou niet zijn een date, zo van date, maar gewoon, ik vind een super toffe. Echt waar. Ja, echt waar. Moest ik daar beste vriendin mee mogen zijn? Echt waar. Ik vind dat echt een zalig wijf. Dus ja, en van man, als je echt date bedoelt, ik kan daar eerlijk gezegd niet over nadenken, want ik ben al, voor mij is het echt wel een jaar en een half, is echt wel al lang samen met Pieter, dus ik denk dan zo niet meer na over andere jongens. Dus nu op het moment kan ik dat ook niet doen, want dat voelt verkeerd aan voor mij. Alles goed met jou? Alles perfect met mij. Wie mag Expeditie Robinson winnen voor u? Wie dat ik echt het meeste gun van Expeditie Robinson is Nele. Omdat ze heeft echt al zo super nice verlichtingen gehad. Zo'n ding dat ze ontdekt. Zo van wow, cool en dit en dat. En ik gun haar gewoon, ik vind dat super toffe. Dat ziet er echt de lieve uit. En je ziet echt dat ze met hart en ziel meedoet. En dat ze ook gewoon blij en dankbaar is om alles dat ze daar bereikt. Dus van mij mag Nele winnen. Nele is mijn Robinson. Als Nele uw mama is, laat het daar weten. Ze mag winnen. Wat heb je gevolgd van richting? En het werk dat je nu doet, heeft dat te maken met de studie die je gevolgd hebt. Ik heb in het middelbaar eerst moderne wetenschap gedaan, 2 jaar. Heel saai. Dus dan ben ik veranderd naar sociale en technische wetenschappen. Dat heb ik 4 jaar gedaan, zonder foutjes, afgestudeerd, heel tevreden. Dan heb ik een jaar lager onderwijs gestudeerd, in het hoger een jaar kleuteronderwijs. Dat was alle 2 mijn ding niet. En nu sta ik in de verkoop. Dat klinkt misschien raar, maar ik doe dat super graag. Ik heb daar bewust zelf voor gekozen, omdat ik echt iets had van, ik wil dat gewoon doen. Ik kan gewoon goed verkopen. Dus dacht ik, dat is iets dat ik moet doen. Ik ben heel tevreden met mijn werk. Ik heb er geen spijt van dat ik gestopt ben met mijn hogeschool. Want hetgeen dat ik nu doe, doe ik veel liever dan moest ik bijvoorbeeld juffrouw geweest zijn. Wat ik eerst zou doen. Dus ik ben echt blij. Ik heb de juiste keuzes gemaakt in mijn leven. De juiste fouten ook. I'm happy man. Echt waar. Hoe oud ben je feiten? Ik heb die vraag hier nog zien tussen zitten. Ik ben 22 geworden. 2 weken geleden. Wat is je droom? Kijk, droom mag je nooit verklappen of ze komen niet uit. Dus ik ga dat niet doen. Hoe zie jij jezelf later? Met een mopshond, 2 kindjes, een jongen en een meisje. Sowieso een jong. Gelukkig. Nog altijd. Zoals dat nu ben. Nog altijd met Pieter. Van job
maakt het mij niet uit. Ik heb al leuke dingen gedaan. Ik sta nog altijd open voor andere avonturen. Misschien een beetje aangekomen. Dat zal niet de bedoeling zijn, maar dat zal wel zo zijn. En hopelijk een miljonair, hè. Hoe heb je ontdekt dat je diabetespatiënt bent? Kijk, ik zie naast deze vraag nog heel veel andere diabetesvragen. Ik heb hieronder ook een link naar een afspeellijst met al mijn video's over diabetes. En daar vind je alle info. Dus die moet je maar bekijken. Heb je ooit al spijt gehad van iets wat je gedaan hebt? Zo ja, wat? Aan de ene kant heb je er soms wel spijt van. Maar als je het zo nadien bekijkt, is het wel goed dat je het gedaan hebt. Want dat heeft u wel een stap verder gebracht. Of heeft u toch wel een beetje meer opgebouwd tot de persoon dat je nu bent? Nee, anders heb ik eigenlijk wel niet echt spijt van iets. Dat ik echt zo zeg van, oh, dat is echt jammer. Zo'n kleine ding. Maar echt grote ding, echt niet. Ik heb echt goede keuzes gemaakt en goede fouten, zoals ik al gezegd heb. Wat is je favoriete kunstwerk? Mijn moeder. Wauw. Ja, mijn moeder is echt een kunstwerk. Mijn mama is mooi, lief, een supermama. Mijn mama heeft stijl. Mijn mama is echt grappig. Mijn moeder is hilarisch. Mijn mama verdient haar eigen tv-show. Mijn mama heeft Instagram, Smeermama. Ik weet dat iedereen haar al volgt, maar moest je het nog niet doen, Smeermama, volg haar. Hun daar de wereld. Echt waar. Ik ga trouwens nog altijd een Q&A met haar doen. Ooit. Stuur haar berichtjes op Instagram voor haar te overtuigen. Heb je alle rijbewijs? Als je hem niet hebt, ga je er dan een keer aan beginnen? Of wanneer ga je er dan een keer aan beginnen? Ik heb, liefste mensen, een theoretisch rijbewijs. Echt al even. En dus wacht ik nog altijd op toestemming voor mijn praktisch te mogen doen. En nu ga je denken van, toestemming, mocht dat sowieso doen? Ja, als je diabetes hebt, een rijbewijs is echt kloten. Dus je moet eerst naar de oogarts gaan voor te kijken als je ogen in orde zijn. Ik heb dat nu vorige week gedaan. En mijn ogen zijn goed. Ik ga misschien later nog een bril moeten dragen, maar nu belangen nog niet. Mijn ogen zijn oké. Met mijn ogen mag ik autorijden. Nu moet ik nog met dat papier naar de endocrinoloog gaan. En op Sinterklaas mag ik daar naartoe gaan. Super leuk. En dan moet hij hem nog een krabbeltje zetten of een papier geven of weet ik veel wat. En dan pas mag ik aan mijn rijbewijs, mijn praktisch beginnen. En ja, ik heb eigenlijk nog geen reden voor het nog uit te stellen. Nee, ja, van eindelijk ben ik echt nog altijd super bang in het verkeer. En wil ik het echt niet meer rijbewijs. Maar ja, ik moet gewoon, dus ik ga dat maar gewoon doen. Zou je ooit Bros nemen? Als je het hebt over die chocola, of course. Ik vind dat kapot goede chocola. Ik had dat altijd toen ik klein was, zo met die bolletjes in. En als je het hebt over een kapsel, wie weet, als het echt voor een challenge is of een goed doel of iets. Echt belangrijk, natuurlijk. Mijn haar groeit terug. Het te zien, ik heb mijn haar tot hier geknipt, like een jaar geleden of zo. Of minder dan een jaar geleden. En kijk hoe lang dat alweer is. Dus kan je altijd goed omgaan met je suikerziekte? Of heb je ook wel eens zin om alles weg te smijten? Voor mijn pancreas weg te smijten wel, want ben daar toch niks mee, die werkt toch niet. Ik heb daar altijd heel goed mee kunnen omgaan. Maar er zijn bepaalde dingen gebeurd in mijn leven die daardoor kwamen. Waardoor ik het wel heel moeilijk heb gehad. Kijk, ik wil wel niet dat jullie een verkeerd beeld hebben over diabetes. Alle dingen dat ik over mijn diabetes vertel zijn echt wel bij mij alleen. Omdat er niet zo goed voor gezorgd is geweest. En dat is grotendeels mijn eigen fout. Want ik ben heel koppig geweest. Maar ook door mensen die mij heel slecht hebben laten voelen. Waardoor dat mijn suiker ook gewoon heel slecht stond. Dus lieve diabetes en niet-diabetes, als jullie dat bekijken. Dat is niet veralgemeen dat ik doe. Echt niet. Dat is bij mij alleen. Dat is mijn persoonlijk verhaal. Ik wil dat nog even rechtzetten. Kijk, mijn geheugen is niet meer wat dat was. En daar heb ik het wel het moeilijkste mee. Ook dingen van vroeger die gebeurd zijn, zelfs leuke dingen. Als ik dat vergeet, dat kan mij super kwaad maken. En daar heb ik het mentaal echt heel lastig mee. Ja, ook gewoon een ander moment als je suiker gewoon hoog staat. Terwijl je echt wel moeite doet. Dat is frustrerend of zo. Gewoon dat je ook weet, vanaf dat je echt bijvoorbeeld heel hard schrikt dat er iemand je laat schrijven. Of dat er iemand je boos maakt. Zelfs een klant, als er een klant boos maakt, je suiker kan ineens stijgen. En dat is echt niet tof. Dat is soms wel iets waarmee dat je het moeilijk hebt. Je kunt veel dingen niet controleren, ook al doe je best. Dus ja, ik heb het er oprecht soms moeilijk mee. Maar ik kom me nog altijd sterk. Ik heb het al 13 jaar kunnen uithouden. Dus waarom niet nog 100 erbij of zo. Wat is een van uw favoriete quotes? Onlangs, ik weet niet, het zou kunnen dat het uit het programma of uit een liedje komt. Sorry als ik niet weet van waar ik het gehaald heb. Het is een heel bekende quote. Ik heb mensen ook als captions die gebruiken op Instagram. Ik heb mensen ook zien tweeten. Maar dat was: het leven is een feest, je moet gewoon zelf de slingers ophangen. En dat vond ik heel mooi gezegd. Ik heb die zelf ook al gerecycleerd en tegen mensen gezegd. En dat is ook echt gewoon zo. Ik bedoel, het leven kan zo mooi zijn. Je moet er gewoon zelf een beetje moeite voor doen. En als je dat doet, komt het allemaal in orde. Je hebt mensen die denken, het leven is niks waard. Het leven is een bitch, het leven is lelijk. Maar als het leven een bitch is, weet wel, elke bitch kan make-up gebruiken en kan het er daardoor heel mooi uitzien. Dus maquilleer je... Oké, ja nee, whatever. Ja, kijk, het is... Allee, ik denk dat het wel duidelijk is wat ik bedoel. Je moet er gewoon zelf iets voor doen. Zelf iets voor over hebben. Door altijd te jammeren ga je er ook niet geraken. Maar het is echt wel mogelijk om iets moois te maken van de kleine weinige dingen dat je hebt. En hierbij ga ik het laten. Ik vind het wel een mooie, poëtische
afsluitsel. Dus alle linkjes naar alle video's en afspeellijsten naar wat ik verwezen heb staan hieronder. Ik hoop dat ik jullie een beetje jullie vragen heb kunnen beantwoorden. Dat jullie heel blij zijn. Dat jullie heel gelukkig zijn. Dat jullie een mooi leven krijgen. Ik weet dat het weer winter is en dat is niet fijn. We zijn dan allemaal sad. Maar we gaan er iets moois van maken. En ik heb echt al zin in kerstmis. Dus dat is goed. En ik heb al zin in kroketten. Dat was het dan. Merci voor het kijken. Tot ik er weer zie. Met of zonder een hoesje van Action. Doei! Doei! Doei!